zonovergoten heerlijk. Follow the leader. Daar gaan we. Hoppa! Ja, vandaag smullen met Wim. Ik ben in het heiligdom van de artiesten. Ik ben in de artiestenfoyer in de Schouwburg in Heerlen. En wat gaat daar nou dan weer gebeuren? Nou, ik ben gevraagd om in een theaterproductie mee te werken. Eindelijk erkenning. Eindelijk gaat het gebeuren. Maar in ieder geval, leuk dat u weer allemaal kijkt naar Smullen met Wim. Hartstikke fijn. Hier in het Walhalla, Evita, iedereen is hier geweest. Dan zal er dadelijk ook wel een bord van mij komen dan. Hij was ook hier. Maar in ieder geval, een reden des te meer om te genieten van een programma dat heet Water naar de Zee. Nou eens kijken hoeveel water er in de zee gaat. Water naar de zee, water naar de zee. Water, water, water naar de zee. Water naar de zee, water naar de zee. Water, water, water naar de zee. Ja, ik stond hier ook even in de Schouwburg. Ja, voor mij is het een hele nieuwe omgeving, een hele openbaring. Fantastisch, waar je terecht bent gekomen in de ING-zaal. Ja. Ik denk, we kunnen iets geld afhalen, maar dat is dus niet hier de bedoeling. No money, no cash. Maar in elk geval, ik stond hier bij Raymond Clément. En Raymond, wat is hier nu eigenlijk de insteek van? Vertel me eens, wat gaat hier nu gebeuren? Je zit allemaal fris uitgedost, je ziet er fantastisch uit. Ik denk, het is carnaval. Dat is het zuster, je 20 jaar vanaf, hè? Ja. Dat is toch ongelooflijk, wat ze een bril eigenlijk altijd hebben. Ja. Gewoon geweldig. Dus wat heb ik van dich geleerd dat het een bril kan doen? Nee, even gewoon te water naar zee. Gewoon voor doen. Water naar zee. Lang geleden, ooit een keer in coronatijd, hebben we voor de flauwekul, omdat we strand aan het vervuilen waren, filmpjes gemaakt, 5 afleveringen water naar zee. En daar hebben we nu een theatervoorstelling van gemaakt. Totale chaos, overbodig als water naar zee. Maar waar gaat het dan nu over? Over totaal niks. Echt, schelle cijfer, flauwekul, Waanzin. gekke sketches. Alleen maar lachen. Lachen, stomme kaal, onzin, dingen die niks met elkaar te maken hebben. Eigenlijk als ze een boeltje loopt, dan denk ze, heb ik toch 28,50 voor betaald? Dat. 28,50? Denk het zo gaat ongeveer. Dus. Ja, wat hebben we een dure regisseur, heb ik gezien. Ja, dat is wel waar. Die kosten het geld, dan zit voor de allemaal kwijt. En het beer wat in de koelkast staat. Ja, Maar ja. dat hebben ze niet gezien. Dat Dat heb ik zat van gezien, in de opname. Dus. Hey, en het is 2 dagen, hè? Ja, we spelen vandaag en morgen. Dus 2 dagen. En 2 dagen uitverkocht. Echt waar? Compleet met zijn taak Ja. vol. Nu zit er ING-zaal, hier gaan er 848 in. Ja, ja. Maar het is wel tot de daken uitverkocht. Dus Ja, maar het zijn er verwacht toch is een paar meer, want er worden 2 schizofreen, dus die zijn met 4 man. Die zijn met z'n ver en dan zijn er eigenlijk 152. Ja. Nou, dan spelen we voor 152 nu, maar gewoon niet zo. Dus, nee, dit is gewoon lekkere gekkigheid, stommigheid. Ken voor in deze tijd eigenlijk wel gebroken, hoe heel veel aan de hand is. Daar gaan we gewoon Er gaan moet meer gelachen worden. Exact, precies. Weg met ellende. Precies, Wim. Weg met dich. Weg. Dan kom ik hier. Is het nu? Ik denk Is het nu? Ik denk Is het of het nu is? Nee, dat is nog niet. Nee, ik dacht, er zit er Sjeesje is waar Vara. nu. Sjeesje Vara zonder baard. Nee, Harry Slangen. Harry Slangen. Is het nu? Bist du de echte Harry? Ben ik het? Hallo? Hallo? Wie lang al niet? Ja, zeg het maar. Ik kan ook weg gewoon geven met de microfoon. De vreugdelijke mededeling dat ik afgelopen vrijdag op de Nationale Vereniging van Vingerhoedjesverzamelaars, want het is echt sinds, moet ik wel zeggen, sinds ik op de televisie ben met Harry Stappen, ben ik dit aan het vertellen, dat ik verkozen ben tot algemeen voorzitter van de Nederlandse Vereniging van Vingerhoedjesverzamelaars. En dat had ik gedaan omdat ik een enorme presentatie had over natte vingeren. Natte vingeren. Nat vingeren. Aha. Ja, maar Met vingerhoedje. Had ze al eens vastgezet met de vinger in de vingerhoedje. En dan ben je met die pingo. Want dat is niet als het ware Maar zo'n vacuümeffect. En dat zuigt zich als het ware zo richtig. Dat bloed op je even. Weet je dat in zijn keer had? Ja, het bleek. Waar voetje trokken. Waar ik ja, het bloed. Waar ik zo in de vinger. Wat moet ze dus allemaal doen? Erop spuien. Du moet erop spuien. Op zo'n hoedje. Voor dat ze erop zet. Erop spuien. En dan haast het dat niet. Want dan krijg je vacuüm of spuien met. Ja, dus denk eraan. Had er dat ook. Nee, maar weet je wat mij opvalt aan dich? Je moet toch nooit met een vingerhoedje zo doen, dan gaat ik de bril kapot. Huh? Ja, dan heb je een pleister op de bril. Dan heb je natuurlijk met een vingerhoedje op de vinger zo Oh, ja, nee. Wat is dat gebeurd? Ja, moet ik het toch nog even aan? Ja, dat doen we dan de volgende keer. Wichtig is, erop spuien. Adieu, waar. Ja, een cabaretgezelschap kan ook niet leven zonder de aanwassende jeugd. En Julius, wat speelt zo van rol? De hoofdrol.
Ja, ik heb wel de hoofdrol natuurlijk. Ik ben het nieuwste aanwinst, maar er moet wel een beetje kwaliteit bij zijn, want anders komt alleen nu nog eens terug. Dus daarvoor ben ik, voor het terugkomen publiek. Wat is toen dan voor rollen, sketches, gebeurtenissen? Ja, Ook een piloot? Nee. Ik hou gewoon niet van groepen. Dat vooral, ja. En ik heb ook geen gevoel voor humor. Oh nee. Nee. Dus de best een serieuze tang in het gezelschap. Ja, Is de boekhouder van beroep? Nee. Ambtenaar? Nee. Niet altijd serieus? Nee. Ik heb een via. AOW. Oké. Nou jong, hartstikke goed. Dankjewel. Geer gedaan, adieu. Ja, en dan hebben we nog Kai. Dat is volgens mij een archeoloog. Dat is in de woestijn geweest. Ja, dat kan ze wel zeggen. Nee, ik ben de farao. De farao. Van Benzerade. Van Benzera. En een beetje Simpelveld. Had ze dan een farao in Benzera? Ja, zeker. Weten ze alleen nog niet. Aha. Nog geen idee. Komt eraan. En maar wat een beetje Simpelveld en een beetje Benzera. Wie is dat? Ja, weet ze, op een De gegeven moment... woest er tussenin. Nee, gewoon helemaal niet. Nee. Nee, gewoon Biekersteel Erestein. Aha. Ja, daar heb ik een... gewoon op de Erestraat, niet Biekersteel Erestein. Maar nee, we zijn via de Zandweg zijn we gewoon binnengevallen. En dan wordt bergaf en dat is makkelijker dan bergop, hè. Ja, dat Zo simpel klopt. is het. Dus de weg terug, dat wordt moeilijker. Ja, maar we hoeven niet terug. We hebben het al veroverd, Wim. We zijn er al. Best in de Sahara nog de Alibaba tegengekomen. Die ken ik niet. Vertel. En de 40 hoofd, ja, ik heb me laten vertellen, als er verkiezingen zijn, dan kun je beter op Alibaba stemmen. Dan wordt ze maar door 40 rovers bestolen. Ik zal het in de gaten houden, Wim. Dankjewel. Ja, Ja, daar zit hij. last but not least, the one and only Gilles Proes. Zongersnor. Nou ja, die snor die ben ik kwijt. Ik heb me per ongeluk, ik ben uitgeschoten met scheren. Dus maar helaas. Het verhaal ging dat de mensen dachten dat je een hazenlip had. Nee, ik heb geen hazellip, nee. Nee, dat zie ik. Nee, dit zijn mijn lippen, zeg maar. Die hebben heel veel andere lippen al Ja. gekust. Hoe is het met Paultje, goed? Ja, goed hè. Ja, fijn dat je in ieder geval niet een dialect begint, want dat spreek ik nog steeds niet. Nee, ik doe mee omdat ik de leeftijd een beetje naar beneden haal. Ja. Gelukkig. En jij brengt een beetje de intelligentie in het verhaal. Met je Nederlandse taal. Ja, precies. Ja, dat is wel de bedoeling. Ik heb alle teksten niet geschreven ook. Nee, maar het is een bont gezelschap in alle opzichten. Ze zijn bont gekleurd. Kleurrijk. Ja, heel kleurrijk. De koor is heel kleurrijk en het is heel Een erg leuk cent om van te een doen. settler daarboven. Ja, precies. Waldorf Settler, ik vergeet die naam altijd. Ik weet het, volgens mij vraag ik ze maar even zo. Ik vraag het ook wel eventjes. Ja. Hé, maar wat verwacht je ervan? In ieder geval hebben twee het ooit- volle zalen en ik heb Ja. een Gilles Proes. Die heeft nog een hele speciale gast, maar die ga ik nou niet verklappen. Oké. Dan moeten ze maar kijken hè, straks. We laten ons verrassen. Jazeker. Gilles, Oké. heb je een beetje goesting? Ah, zeker. Ik heb iedere keer goesting. Ja? Ja. Of gaat je liever shotten op de plein? Oh ja, ook dat. Ja. Dat doe ik straks, hè. Ja, maar Als hè. het plein leeg is. Succes, hè. Dank je. Toi. Dank je. Helden van toen, wat zouden ze doen, die helden van toen. Ja, helden van toen. Ik stond nog even bij Ivo Rosbeek. Dat is een van de belangrijkste mensen in het hele theater. Maar volgens mij moet hij alles regelen. Volgens mij doet hij alleen maar gewoon net doen alsof ze kallen, playbacken. Ivo, vertel, wat gaat er gebeuren allemaal? Ja, kijk, Rob en ik zitten hier natuurlijk. Er gebeurt een hele hoop op het podium, als ze net al gezien hebben, die maffen allemaal. Maar we hebben natuurlijk ook allerlei gekke, gare filmpjes. Het leuke van dit project is, je kunt eigenlijk alles maken wat ze normaal nooit zouden kunnen maken. Gekke geluiden, gekke leedjes. Met AI of AI, wie heet dat? Nee, gewoon met de hand, kijk. Met de hand. Met de hand, gewoon ouderwets handwerk. Ja. Handwerk. Maar dan wel... Ja, gewoon hele leuke gekke dingen. We hebben bijvoorbeeld De Man Zonder Mening, die komt vaker terug. De Mening van de Straat komt vaker terug. Wat hebben we nog meer op? Interviews met allemaal heel belangrijke lui die al eeuwen dood zijn. Dus die komen ook nog allemaal langs. En, een dansje hebben we ook nog met piraten. Ja. Ik heb ook een liedje erin gemaakt, een Duits liedje, dat heet Efficiënt. Er wordt alles heel efficiënt gedaan. Geen man gaat beerflesje tellen, maar één voor één.
Dus heel efficiënt gebeurt dat. Dus op die manier. Van alles en nog. Ja, nou, voor Lotus verrassen. Heb je alles onder controle hier voor de rest? Zeker. Ja. Ivo, hoe is het met de muziek, jongen? Ik huur de les niet weinig van. Die best nog met Get bezig. Nou, volgens mij zit er voor één. Nee, maar bedoel, vroeger toch met Alex grote hits maken en zo. Het best er geen muziek. Jawel, er komt van alles en nog het nieuws aan weer. En er weer andere voorstellingen over ook met bezig zijn. Later dit jaar Firma Lampo. Met nieuw repertoire met Micha en de lotgenoten, de jongens van de band. Nou, voor Lotus verrassen. Ja, adieu, succes. Toi. Captain Cuckoo's sticks, Cathedral placed a drum, and Jesus was a sailor, he changed water into rum. My parrot has a wooden leg, my mermaid has a hook. Dames en heren, hier zijn we weer bij de mijning van de straat. Quid sensis coriovallum partem Romani. Omleggen, precies. We gaan er een paar omleggen. Ja. Maar doen we dat alleen? Nee, samen. Want vuilkeugel maken lichtwerk. Dat kan toch hai, slangen met zijn naaidoosje. Sinds ik op de televisie ben gewerkt, een enorme vlucht genomen in mijn carrière. Ik heb heel vaak nu ook gevraagd als motivational speaker. Dus ja, wat vind jij wat vind jij daarvan? Nou ja, goed, en je had ook een boek meegenomen, Wim. Lullen met Wim. Maar ik vind eigenlijk dat je niet zoveel zegt. Daarom neem ik nou de microfoon ter hand en zing ik een liedje. Dankjewel. Zo, dan moet ik snel zijn. Dat hebben we erop zitten, maar buiten staat Theo te wachten. Take 3012, ziekenhuis Heerlen, toch altijd belangrijk. En we blijven volhouden. De man die ook volhoudt staat hier naast me, Theo. Even een snelle oproep wou je doen. Ja, inderdaad Wim. Op komende dinsdag 15 april komt David Jonge. Eindelijk. 3 keer afgezegd, maar nu komt hij toch? 4 keer scheepsrecht. Juist, naar het gemeentehuis in Heerlen. Daar gaat hij in gesprek met vertegenwoordigers van de gemeenteraden van Parkstad. Dus niet alleen Heerlen, alle Parkstadgemeentes. En daar gaan we hem kritisch bevragen op de plannen zoals ze tot nu toe verlopen. En daaraan voorafgaand, om 7 uur... kunnen mensen voor de hoofdingang van het gemeentehuis zich laten zien en vooral ook laten horen. Daar hebben we ook nog een paar kleine verrassingen voor ze in petto. Dat is maar een kort programma van een half uurtje ongeveer. Waarbij we laten zien dat Parkstad voet bij stuk houdt. En dat we echt willen dat er iets gaat gebeuren in die foute plannen die tot nu toe op tafel liggen. Maar is dat aan de voorkant of aan de achterkant? Want het plein ligt open. Aan de voorkant van het gemeentehuis in de Geleenstraat. Dat was even precies, de vraag. om 7 uur hebben we daar die bijeenkomst. Want voor mij is de hoofdingang altijd de andere kant. Nee, de hoofdingang formeel is aan de andere kant. Ja, precies. Goed, ja. Okay, dus we roepen iedereen op om te komen. Laat je even zien. Het is maar kort. We hebben landelijke pers uitgenodigd. Ik heb vandaag nog een journalist van Trouw aan de telefoon gehad. Die gaan daar een groot artikel aan wijden. We nodigen ook de landelijke pers weer uit. En de filmpjes gaan ook gelijk weer naar de Tweede Kamer. Naar alle Kamerleden, naar minister Agema. En wij verwachten echt dat er wat gaat gebeuren. Nou, maar hopen dat hij komt. Ja, daar ga ik wel van uit. Hij heeft toegezegd dat hij komt, dus we gaan ervan uit dat hij ook echt komt. Goed. Dus kom allemaal. Hij komt, wij gaan. Goed zo. Tot ziens. Theo, succes. Hoi. Ja, ik sta hier even bij Koen. En Koen, dat is een carnavalist, puur zang. Hij ziet nu nog niet alsof hij helemaal bijgekomen is van de carnaval, want het leeft nu nog allemaal. Er komt nog een carnavalist langs. Ja. Hoi, dat is nu nog een zwijgen. Maar in elk geval, het is namelijk zo dat Koen, die kan de carnaval niet loslaten en die organiseert een buitenmiddag.
Zondag, ja. Zondag aan het staan, de 13 april. Ja. En, We hebben ze allemaal door. Ik heb John van Bilzen, de kampioen van vorig jaar. Ik heb Berry Knapen, 11-voudig kampioen Brabant. Dus dan kunnen de Brabander naar ons toe. Oh nog. Ja, en Theo Nelle en Bas van Neer en Ger Frenke, die komt weer. Ja. Dus ja, gewoon een mooie line-up, hè, zoals dat zeggen tegenwoordig. Ja. En presentatie? Dat doe ik zelf. Ik Dit is vingnemers, dat moet ik maar zelf doen. Heb je de Jong van Kunder? Nee, dat is met pensioen. Hè, Oh, dat is met pensioen. Huub is met pensioen. Huub is, Niks is Schunder dan Kunder. Dat klopt, ja. Daarom is een heerlijk komen wonen. Ja, dat is verplaatst, ja. Ja. Dat is vertrokken uit Kunder, ja, dat klopt. Hé, maar goed in elk geval. Nou, hartstikke leuk. Ja, dat is zondag, ja. En, misschien kom ik wel een kijkje nemen. Ja, kom langs. We gaan verstarten 11 uur Ik neem nog geen met, dan kunnen we het allemaal goed. Ja, dan mag het goed met. Ik heb nog, komt goed. Ja, goed, okay. Leuk, ja. Dankjewel. Ja, dus aanstaande zondag, wie laat begint het? 11 op 1 en de deuren gewoon 11 uur voor 12 open. Oké, 11 op 1, 11 uur voor 12. In het gemeenschapshuis? Wel te Bensrade. Ik moet nog een paar folders ingooien. Dus ik ga nu. Vind je het goed? Ja, is goed, joh. Oké, we zien ons, hè. Ga maar flyeren, hoi.